herdenken wij de voorouders van honderdduizenden Nederlanders. For while we have our eyes on the future, history has its eyes on you. Zo dichtte Amanda Gorman. De ogen van de geschiedenis priemen in onze rug. Als aanklacht, maar ook verwachtingsvol. Wij zijn hier niet om een politieke verplichting te vervullen, maar uit diep respect en uit mededogen. Mededogen met hen die uit hun land werden ontvoerd, gescheiden van familie en geliefden, wier namen werden afgenomen, die werden geketend en mishandeld en moesten leven in slavernij. Die werden vermoord. En uit respect voor allen die onder onmenselijke omstandigheden hun verhalen, liederen en rituelen hebben doorgegeven aan volgende generaties. Respect voor de vrijheidsstrijders, zoals Boni en Tula en vele anderen die in verzet kwamen. Tijdens de tentoonstelling Slavernij werd in het Rijksmuseum een brandijzer van de West-Indische Compagnie getoond. Ik vond het een van de meest confronterende voorwerpen om te zien. Door slaafgemaakte mensen te brandmerken werden zij tot eigendom gemaakt. Brandmerken was een wezenlijk onderdeel van de ontmenselijking waar het racistische systeem van slavernij op stoelde. En toen de slavernij uiteindelijk werd afgeschaft, droegen velen nog het litteken. Op hun huid en op hun ziel. Inmiddels hebben vele organisaties, steden en ook de Nederlandse regering excuses gemaakt. Toen Zijne Majesteit zei dat de ketenen verbroken waren, konden we ons allemaal een beetje vrijer voelen. Maar het litteken van het brandmerk is er nog. En ook de pijn is van generatie op generatie doorgegeven. Omdat het slavernijverleden lang is verzwegen. Omdat pijn die wordt ontkend niet kan helen. Omdat oude wonden worden geïnfecteerd met omvolkingstheorieën, wit superioriteitsdenken en xenofobie. Omdat een verbrande huid niet geneest als die telkens weer wordt opengehaald met het brandijzer van hedendaags racisme.